lieve mensen. Misschien denken jullie, wat doen die mensen daar? Maar wij zijn kinderen van het kolonialisme van Nederland. Wij staan op tegen Nederland. Wij staan op tegen Indonesië. Nog steeds worden wij onderdrukt. Het volk van Aceh. Het volk van Papua. En het volk van Indonesië. Wij, jullie kunnen daar zitten lekker rustig. Waarom staan wij hier? Wij staan hier omdat wij onderdrukt worden. Zoals jullie nu horen over Oekraïne, die door Rusland bezet wordt. Zo zijn wij bezet door het Indonesische land. Wij komen hier om te zeggen dat wij een eigen volk zijn. Het volk van Aceh. Het volk van Papua. Het volk van Maluku. Wij vragen om vrijheid. Vrijheid voor de mensen die daar lijden onder het regime van Indonesië. Aceh!